grote verslagenheid vandaag na het bericht dat Lotte van der Zee is overleden. Het model uit Enschede was nog maar 20 jaar oud. Alles gaf het op. Haar nieren deden het niet meer. Haar leven niet meer. Ze was echt helemaal geel. Lotte wordt op 21 februari 1999 geboren in het ziekenhuis in Enschede. Ik zie haar nog zo zitten in de kinderstoel met handjes op het dienblad. Habies. Nee, Lotte sliep heel makkelijk. Ja, Lotte was echt een voorbeeldige baby.